Welkom bij Neet of Vreed en hier is jouw presentator Roelof Lausma. Ja mensen, wat geweldig, wat een applaus. Dit is Neet op Vreed. En dit weer de weekend van de miljoenennota die het uitlekte toch een Fries. Even simpel een stiefeke vervangen. En dan heb je dit, ja, dat kan alleen nog een Fries bedenken. Het wie een ek, het is echt de weekend van het Nijs bij de ontslagen bij Omroep Friesland. En ik ben krek begoen. Ja, misschien ben ik het ook een weekend wel net meer. En het is echt het Nijs. En deze weekend dat Foppe de Haan weer kwam van Tuvalu. En hij zit hier aan tafel. Praat het mooi. Maar we beginnen met Friesa van der Meij, koffiegek. Goedemiddag. En het roekt je echt heerlijk. Dankjewel. Ja, wat is de mooie naam? Ik heb een mooie espresso-machine meegenomen en wat slow coffee filterset artikelen. En ja, ik ben barista. Weet je wat is barista? Nou, Eerder van gehoord? ik denk een koffiegek en iemand die het leuk vindt om eens kom en mijn molken bezig te Ja, wezen. dat had je wel gezien. Ja. Nee, een barista is een vakman, vakvrouw die zich specialiseert in de koffie. Net als een sommelier in de wijn. Ben ik gespecialiseerd in koffie van A tot Z. Dus wij krijgen hier lekkere koffie Foppe. Zin in een bakje koffie? Nou, wie lekker, ja. Die komt allemaal in. Ja, Ja, daar komt in water. Ja. Marianne, want ook best mijn hulp gejoerd in. Daar heeft Ja. een heel soort ervaring voor de camera. Ja. Heeft het krijg ik prachtig dien. Dus mooi Dank naast je. dat helpen. Wat was het ook? Koffie? Ja, Het ook thee, hè? Molk, suiker, alles erin. Een hele mikmak erbij. En dan kiest ik iets mooi molken, hè, Riem. Dat is heel speciaal. Het lidwaas en ik zie, dan krijg je nog volle minuut hier. Wat is dat? Ja, dat noemen ze latte art. Latte is Italiaans voor melk, melkkunst. Dan kan je met de melk tekenen in de koffie. Dus we maken voor Foppe misschien het logo van Omroep Friesland proberen. En voor Of van Marianne een Jervin. mooi hartje. Ja, prachtig. Oké. Nou, we beginnen nou naar Opzet. onze eigen mis Omroep Friesland. Ik heb begrepen dat ze uitvleen is. Ja, Djoeke, waar bist u eigenlijk? Ah, Nou, Sjugge, Kerst het zien waar ik ben? ja, wat is dat er perfect dit. Prachtig. Ja, ik denk ik ga naar de vleerbasis. Ik pas mijn outfit gewoon een beetje aan de situatie hier. Ja, nou, de zuster prachtig uit. Echt weer. Geweldig. Wat is al hier dwan? Want ja, dat is een nijer ik overdijk. dacht, we ben hier op de vleerbasis en iedereen shirt de hele tijd de loft in. Ik dacht, ik blow mijn beide hakken op de groen. Ik ben hier op hakken. En ik zag zei wat er nog meer gebeurt. Nou, we zullen het hebben over sms'en naar sections van Neet op Vreed. En nou, er gebeurt nog iets heel speciaals, maar daar vertel ik nog maar niks over. Dat zullen we ze wel. Nou, de zuster geweldig uit. Prachtig. Play the ball, hè. Hey, keep, play the ball, hè. Play. No. Here, ball there, and then you play. Ja, Foppe de Haan in actie op Tuvalu. Ja. Jo Mast, daar wie is er echt bij als Leut krantenjournalist. Voor jou een hele weekend. En ik heb dat lezen, die stukjes. En ik dacht, dit is Sjaakje in een wonderslof. En dit is Kuifje op avontuur. Viel dat extra? Absoluut. Ja, ik als verslagjouwer natuurlijk best erbij en het is een groot avontuur. Het is een ongelooflijk verhaal. Ja, Een boenscoach die het daarheen vlangt. ja. Leurde stou het? Dacht je dit is wier? De eerste keer dat ik het jaren? Nee, toen dacht ik eerst van dit is wel een grapje wezen. Maar toen zei ik op een kalender, het weekend 1 april. Dus het weer echt weer. Dacht jou dat ik trouwens, Daan? Nee, want ik wist wel toen het erom kwam dat het heel serieus weer. Dus, maar ik zei zo zitten toen, de eerste keer de persconferentie op Schiphol, toen 28 mei of zo wie het volgens mij. En toen dacht ik al van nou, je bent wel een paar die denken van dit is een grote grap. Ja. Je stond er wel van, Marianne? Tuvalu? Ja, ik heb er wel wat van gehoord, maar ik heb me er niet heel erg in verdiept. Dus ik ben Het is een benieuwd prachtig waar het gaat. bounty-eiland. Ja, heel mooi. En daar wordt ook gevoetbald dus. Ja, kennelijk ja. Blijkbaar, ja. Kennelijk. Nou, ze wie net zo goed en daarom hebben ze Foppe de Haan vragen. Ja. Ja, Foppe, dan zit je in een vleentuig en dan kom je hier doen heen. Dit show, ja. Nou, voor jou Ja. een 20 uren, hè, want het is onder de Ja, kant van de grond. het is een enorm eind voort. En dan komt zo'n van Fiji en de vluchter in en dan maak je een rondje eromheen om te zien of als je dus op het eiland zit, dan dat is een geweldige procedure, want dan komt de brandweerauto tevoorschijn en die riet dan oer de dingen en die had een geweldig op lawaai, dus dan werd het hele eiland van de komt een vliegtuig gewoon. Nou ja, de meesten, soms dan ben ik meestal op de vliegbaan.
Ja, want ze lip je er een beetje op, hè? Ja, Het is echt het centrum. Soms, hè, net alle jaar, maar de band die er s'nachts op sliepen, het is lekker warm. Hè. Nou, Johan, daar wist er ook bij. Daar stapte ze toen ook uit het vlintuigje, propellervlintuigje. Ja. Wat was dat? Waar ben ik bedarren? Ja, het onzin wie direct al, je zegt een gebouwtje dat we dan de lucht halen. Nou, dat we echt, moest maar een loop, moest het haar zien. En daar waren we in, of Fabber in elk geval, en ik sneakte dan met mij, waren we intrund. En dat we eigenlijk een hartstikke lied, het was heel sober, maar daar waren alleen staatshoofden ontvangen. En Fabber de Haan. Dus, En de journalist. En de journalisten, ja. Ja, daar is ik een paar beelden maken. Even die sfeer te krijgen van hoe het er wie. Zullen we er even naar zien? Ja. Ja. Wat doe je? Dit is de training op het eiland en dit is alweer op het veld van... Dit is een hele speciale training. Ik heb het hier in voetballen, maar dat ging bij u net zo, volgens mij. Dit ging heel aardig. Waarom doen ze dit? Samenwerken, hè? Nee, maar kan de luisteren, de hand vast en dan luister je. Ze zelfs Fabber de Haan die klapt. Oh, wat doen ze nou? Ja. En dit is bidden. Dit is het binnen. Ja. Er worden wat oud bidden, ja. Ik heb van mijn leven nog nooit zoveel bid als Nee? Nou. Maar ik heb de resultaten zien, dat heeft ze net echt geholpen. Jawel. Oh, oké. Ja, maar, als je met alles in verhouding zijn, hè. Dus ik kon er echt helemaal niks van. Door de eerste keer toen ik het zie, toen dacht ik van, allemachtig, waar ben ik aan begonnen? Ja, want daar is een mooie foto van, Johan. Die heeft al maken, er zit een verhaal bij. Kunnen we die foto even zien? Ja. Dan sturen we Foppen mijn petje op. Ja, dat is, ik weet dat, maar dat is, ja, deze foto, dat is de eerste dag dat we daar weer in, de toontjes dat we omkwamen. Door het Fapper zitten gewoon op een bankje, bed door de hollen. En toen heb ik zijn meest zijn niet er ik weer in van laat hem maar even mijn rust, laat hem maar even gebeuren. Want hij won ook gewoon op zijn veer en alleen maar Sjen. Hij had er in jaloer niks zijn, behalve wat grommelie. wat voor gegrommel kwam eruit? Je wordt onze verbraste hollen, hè, maar dit is verrekte warm, ja. Ja. Maar hij zit wel heel diep voor de eten, Nee, maar- die eerste keer. Bij Johan nou, zo is het van senioren, ik ken hem, want je hem ook al 20 jaar. Let me maar even, want dit moet hij even dit moet bij hem binnenkomen. Ja, dit weer de allereerste keer dat Fappers aan het werk zegt. En ja, dat weer echt wel een kwestie van observeren. En ik hier wel het idee, en dat het er letterlijk wel bevestigen, dat het niveau eens nog minder is dat er in eerste tacht. Ja, want er gingen 2 trainers in het voor binnen Hinnenwest. Die waren toen nog 4 weken maar die jongens aan de gong. Ja. Toen kwamen je in en toen zeggen jou dat en wat dacht je? Ja, nu dachten we, jemine, allemachtig. Wat slecht, echt slecht, ja. En die jongens gingen al echt heel hard werken. Hè. Dus die gingen, en dan ben ik prima trainers, mag ik zeggen, die net een moment verzagen of zo, ze dienen gewoon. Dus heel plichtig trouw, Ja, geweldig. wat zie je hier nou ik steen, die Ja, man? ja. Maar de wijze waarop ze voetballen, ja, dan koest je dat weer een wereldverschil. Hien die überhaupt ooit eens voetbaltraining horen? Of Nee. wat? Nee. Gewoon wat ze in een bal ontraapje op dat, Nou ja, op de landingsbaan. Ze hebben van die gemeenschappen, hè, dus de eilanden, hè, dus een lange strook, en er zijn alle gemeenschappen die van ooreilandjes komen, die daar dan pompen erbij. Dit is een hatsie trouwens, ja, dat mooi. is heel aardig. Ja. Dank u wel. En die hebben dus hun eigen teamjes. En die soms bestaan ze uit 11 man, soms uit 12 man en soms uit 18. En dan spelen ze op die baan met het vliegtuig land, spelen ze 18 of zo. Dus geen goals. Dat is een manier van voetbal. Nou ja, ze rennen met de bal en ze pielen wat. En dan houd ik heel hard op. Dus het feit dat je daar wat muziek in hebt en dat het constructief is, nou dat wordt een schotje. Ja. Want je moest op een gegeven moment je trainen voor de Pacific Games Ja. in Nieuw-Caledonië. Ja. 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 Moest je me direct maar de boord heen, daar heb ik nog wat Ja, maar gedacht, dat hoe is, wie dat? ik wie VIP, hè. Ja. Dus wij gaan met vliegtuig, maar dat is je eigen keuze hebt. Ja, want dan moest je op een boot zien, 3 nachten sliepen. Ik heb wel zin, we zijn het weer wat feodaal. Karel Lotzi die het voor ik. Wij met het vliegtuig en de klootjes volk met de boot. Nee, ik heb het eigen keuze, eigen kar heb ik dat niet in. Ik wil van het avontuur, van het verhaal, hoe ik lauw met de boot. De hek ging wij de reis uit dat wel een beetje spiek van hadden, maar uiteindelijk had het... Want hoe ging dat dan? Ja? Nou, het ging behoorlijk. Nee, dit weer maar een heel iets boordje. Ik zie je in Holle dan een cruiseschip met prachtige stroom naar Kerskudde. Ze lezen ik te sliepen op ondek die jongens. Echt matje on matje. Dus er is helemaal geen ruimte. Ik hier gelukkig een hut. Maar dat dan wel weer. ik Dus wel. die streek waar ik recht Ik dacht van ja, dit ook wel. Maar hoe heet het? Ja, zij hebben net z'n volle uitvreden die jongens aan boord. Nee, wat sliepen. Wie heeft ook een lui volk, hè? Zou je van Wat ze leuk vinden, maar ze hebben hun opvoeding
is zo dat ze, nou ja, het is kijken of ze hun leven lang op vakantie binnen. Dus er ben een hele op die net. Ja, dat. Lekker toch, hè? Ja, net. heerlijk, Ja, ja. ik zou er ook wel op vakantie Maar willen. als je 3 weken op vakantie gaat of 4 weken, dan is het heel leuk. Maar daarna is het niet meer leuk. Nee. Nou, en dessen er ben heel op die net werkje. Nou, die komen om aan van het bed en dat is redelijk betijd, hè, want vanwege de hitte. Dan beginnen ze op een brommerke te tuffen, dus een maatje praatje links en een praatje rechts. En dan is er wat midje en dan lunchen ze, of iets in ieder geval wat. En dan jouw zendel, want dan is het hartstikke heat. En dan gaan ze even sliepen. Nou, en dan weer ze wekker. En dan om een uur of jou, dan komen ze op die baan bij het Spazo hier. Ja. En dan beginnen ze al hier af te voetballen, af te Maar heb je geen volleyballen. werk dan of zo? Maakt ze dan niks doen? Ja, maar ze hebben geen werk. Nee. Ja. Er is maar een zeer beperkt aantal mensen met werk gehad. Dus die hem kon flink trainen. Ja, maar dat doen we. Ja. De ene week, we begonnen maar eens dus ik ging zelf om 6 uur ongeveer naar het voetbalveld daar. En de jongens kwamen, dan weer de meesten er al, maar die kwamen, dus Jalvers aan begonnen met het 8 uur en dan aan het eind van de middag van Jalver 4 tot 6 uur weer. Meer kost ik naar de wand, dat kon niet. Ik wil even een paar stappen maken, want dat toeval dat wie natuurlijk in je stap. Die oertocht, dat die voor vooral een hele grote stappen foppen. Lekker makkelijk denk ik. Ja. Business ziet, die laag erop. Ja. En dan kom je op zo'n toernooi. En dat is een soort van Olympische Spelen voor die streek derde. Ja. En dan de eerste wedstrijd gaat goed en daarna krijgen ze 8-0 onder kloten. 8-0 en 6-1. Eerst nog, En wat 4. gebeurt er? Ja, eerst nog 4, maar die 8-0. Wat gebeurt er dan in de kleikamer? Heb je dan als Ja, professionele toen ben ik- coach zoiets van wat? Ja, dan ben ik weer, nou, daar ben ik redelijk hard vast, hè, vonden ze. Ja, wat dan? Wat Ja, vonden nou ze ja, van? ik vind je hartstikke. Ik vond ook dat ze onder hun niveau spelen. Dus ze hielden iets in hun. Dus de eerste wedstrijd die is fantastisch. Dat weer een geweldig momentje. En dat weer trots. En toen, als je in dat grote Caledonië, met voetballers die in de B-divisie in Frankrijk voetballen, PR, en misschien en die hebben een geweldige infrastructuur, hebben gewoon goede voetballers. Ja. En toen joegen ze eigenlijk van tevoren joegen ze al op. En de wijze waarop ze dienen, ja, dat waren dus helemaal Gallisch, zit ik dan al die van. Toen heeft ze even niet vlot. Ik zei van, je moet volle trots wezen. En als je trots bent, dan accepteer je het niet. Dan jou ik ze nou nog niet in de kop. Kom op, man. En dat wie natuurlijk wel. En ik, Maar jou hebt het toch eigenlijk op een gegeven moment zo, you're a bunch of cowards. wat ik dat zijn, dan weet ik Ja, wel. dat heb ik. Ja, het lafaard. Is dat zo? Johan, is dat zo? Nee, Johan wie er net bij. Nou, maar ja, Johan, die kennen. Maar Johan, je moest wel maar als je in het aan werken, want ja, je kent dat van alles van. Als er net een journalist bij is, dan deed je het nadien wat van. Hoe wie die relatie tussen je? Zit je nou 2 vrienden of zit je nou een journalist en een bondscoach? Dat is altijd zo. Maar wij kennen elkaar wel wat langer, dus wij wisten wel ongeveer waar we om kunnen heen. En ik zit in een voorbeeld aan. Wij hingen op een gegeven moment, toen kwam ik om 8 uur maas bij een wedstrijd dat ze sneurden morgens om 9 uur de voetbal in moesten. En toen kwam Foppe direct bij me, maar ik nooit beleefd hè. Dat we maar die 6 gendarmes of soldaten. Ja, die wonen hier met het hotel die- zetten. Ja, nou net verteld. En dat kon ik doen op dat moment, gelukkig omdat Foppe dat vertelde. Dan kreeg ik al mijn kranten erop bellen, omdat het dus 11 worden jongens in Nederland weer. En de perschef die me dat vertellen maakte hier, die worden net vertellen. Maar Foppe vertelt het dan gelukkig zelf wel. Die vond negatief. Ja, die zei dat is een interne aangelegenheid. Nou, Ja. ik weet niet, maar wij kunnen je nog heel lang over praten, misschien op Omroep Live. En dat toch wat weer gek. Maar we gaan nou even naar de oren live. Collega van mij op de Vleerbasis, Duke Cruise, dat sexy pakje van mij, daar wil ik meer van zien. Kom op. Oh, Nou, dit hier zo net verwacht, hè, Roland? hey, wat gebeurt hier? Nou, ik zit hier dus in de cockpit van een F-16. En als ik zeg hoeveel knopjes je binnen, dan ben ik er beroerd van. Het is maar goed dat ik dit ding het hoef te vleien, want dan kwam het helemaal niet goed, hè? Nee, maar vooral in auto's gaat al vaak niet goed. Het is krijg wat ingewikkeld. Oh, tink erom, Roland, tink erom. Sorry. Ja, nou, ik wie van de morgen wie keer ik al even op de Vleerbasis. En ja, er moet gecommuniceerd worden met dit soort bakken in de lucht. En dat wij in de vleertuig zitten, dan tot u zijn telefoon niet meer. Maar als die F-16's vleeren, dan kan er nog van alles gecommuniceerd worden. Nou, daar heb ik even bij Sjoen. En bij Defensie worden dus ik al heel iets moderner. En daarom zijn we hier nou bij de Nationale Data Link Management Cell. En we beginnen sms'en met een F-16. We zijn bij de Nationale Datalink Management Cell. En dat is een eenheid waar luchtmacht, landmacht en marine samenwerken om het gebruik van een militaire radio in goede banen te leiden. Op dit moment doen we dat vanuit Leeuwarden tijdens de open dagen voor heel Nederland. En dus alle vliegtuigen, maar ook alle schepen, alle voertuigen die radio aan boord hebben, die kunnen wij hier zien. En je kan allerlei berichten aan elkaar doorgeven. Dus ook het weer, maar we kunnen ook sms'jes sturen en
Dat mag u straks gaan doen. Nou, dan zullen ze maar even een berichtje sturen van Neet op Vreed dan, hè? Hallo, dit is Omroep Friesland. Jullie zijn in het programma Neet op Vreed. Ja, een sms'je sturen, denk ik van ja, dat is helemaal niet zo bijzonder. Dan is de Defensie een beetje laat. Nee, dat klopt. Dat, als het alleen dat sms'je zou zijn. Maar er is heel veel informatie. Dus ook de radarbeelden tussen vliegtuigen en schepen worden uitgewisseld. En al die informatie. En wat ook heel belangrijk is, is dat iedereen die radio heeft, is dus een vriendje van je. En dan lijkt het een beetje op Facebook of op Hives. Want je weet gewoon van degene die ik nu zie met die radio, dat zijn dus mijn vrienden. Dat is vertrouwd. Dat is vertrouwd, waardoor de kans dat je misschien op elkaar gaat schieten, dus daar kleiner door wordt. En dat is wel belangrijk. Dat is heel erg belangrijk. En dus dat draagt er ook bij dat je weet gewoon wat er om je heen gebeurt. Maar nu heeft Neet op Vreed ingebroken, hè? Ja, dus ik denk dat die F-16-vlieger nu echt zoiets hadden van... Hey, nu zit ineens Omroep Friesland in mijn cockpit. Hoe is dat nou mogelijk? Dus ik denk dat we daar straks wel vragen op de radio over krijgen van... heb ik dat nou goed gelezen? Dus dat wordt denk ik erg leuk. Ah, prachtig. Hey, dat is wat. SMS, een mooi piloot. En kiest er trouwens iets jongen, maar dat pak je of net? Want de zuster Ruud, dat is een Andrew-sister. Dus... Sorry, ik moest nog even een keer zeggen, Roland. Kiest ik wat jongen? Lukt dat echt? Want hij heeft dat perfecte pakje. Ja, nou dat is wel grappig, want heel veel mensen zeggen dus inderdaad Andrew Sisters hè, in deze outfit. Maar ik geloof net dat mijn zang beter wordt door deze kleren, dus zie je net onwaan. Hey, daar komt ACW weer om. Ik vond dit al zeer verrassend. Heeft nog iets spannends voor u? Waarom wij zitten blijven om te zien? Ja, nou ja, wist, deze outfit die lookte ik nogal de belangstelling hier. En nou ja, Juster heeft toch wat beleefd, jongen. Toen ben ik behoorlijk onpakt terug een paar maalje. Dus dat moest haar ze maar even zien. Oh, onpakt. Terug een paar maalje. Ja, nee, hè? Dat kan in alle manieren niet lezen, hè, Friso? Ja, mooi net. Hey, dit vind ik trouwens echt niet, want ik kreeg dit in de peteer, mijn foppen. Verrassing. En, mooi, hè? Oh, Johan, zie maar eens even wat die makker heeft. Neet, in het skom, mooi molken. En het hartje zie ik al voorbij komen voor de vrouw natuurlijk en het pompenblad. Kist nog meer? Even zien, ja, dan nemen ze een bloemetje, een rosetta. Van Twittervogeltje. Ja? Je kan me ook volgen op Twitter. Ook. Ja? En jullie ook hebben gezien, Neet op Vreed. Oké, wat leuk. Ja, dat klopt. Ja. Ik ben nog net zo van Twitter, ja. Maar ik wil eens even zien hoe je iets moois maken, Stine, denk ik. Kunnen we dat even zien? En kan ik het zelf ook leren? Want dat is denk ik volgens mij wel een kunst, of net? Alles is te leren, ja zeker. Okay. Ik zal hem één keer eventjes met je doorlopen. We hebben de baas een espresso. Ken je trouwens ook nog Senseo? El Salvador. Hey? Dat denk ik niet. Wat hebben we hier? Een tulpje. Een tulp. Prachtig. Waar wil die her in het publiek? Misschien niet een lekker tulpje? Ik heb een mooie koffie meegenomen uit El Salvador. Die heeft een beetje chocoladetonen en sinaasappel. En dat is gewoon echt een hele mooie koffie voor dit seizoen. Hè. We gaan de herfst in. Maar dan heeft het dus alleen nog maar cappuccino. Of in ieder geval, dat kist dit wel maar cappuccino. Ik hou van die hele lekkere espresso. Dat vind ik echt bom, tong, vol in de moeder. Steve. Dat vind ik super om te horen, want daar gaat het natuurlijk ook om. Kist die van mijn maat? Ja, tuurlijk. Wil je ondertussen zelf even ik moet even muziekje, ja. Oeh. Wat zou ik zeggen, maatje? Zoek Duke in zijn figuur krijgen? Nou, dat moet wel lukken. Een beetje van links naar rechts. Oké, maar even de techniek even. Ik ben links. Ik ben links. Linkshandig, dan pak je een kannetje in de linkerhand. Oh, dat is ik links dus. Ja. En is er een... En dan kopje een klein beetje schuin houden. Schuin? En dan rustig gieten. En dan... Ja, jong. Zo, en een klein tikje. Ja, dat komt er al. Hartje. Hartstikke idee. Nou, ik vind... Ja, dat is niet slecht voor de Nee, het is net verkeerd van de eerste keer. Heerlijk. En prullen? Ja, dit is top. Het is heerlijk, hè? Dit is echt, zat je het kraaien, matten. Hey, want ik zou het, krijg al even Senseo. En heel veel mensen kunnen drinken dat spul. Dat vind ik echt, dat vind ik zelf heel vies. Ik had het dus echt net. Nee? Absoluut niet. Maar kan dat ook een voordeel wezen voor je, Senseo? Ja, waarom? Dankzij de Senseo stappen mensen nu veel over naar espresso. Mensen zijn overgestapt van de klassieke filterkoffie naar een andere, wat snellere manier van zetten. Ja, maar dat komt omdat ze de echte smaak van koffie kwijtraken binnen? Ja, bij ons in het Smelnerhuis in Drachten, een Grand Fair restaurant, hoor ik heel veel mensen van, dit doet me denken aan Beppe. Aan Beppe? Ja, we malen verse koffie. Dat was het denken aan Beppe? Ja, mooi hè? De koffie. Ah, leuke Beppe, oké. Ja, mensen zijn de smaak vroeger kwijt. Okay. En met deze koffie, het is verse koffie, dus dat betekent per seizoen geoogst.
En ja, dat is gewoon een fantastisch mooi product. Oké, koffie is het na je bier. Zoiets. Dat zeggen ze vaak, hè, met die trends. Ja, deze kan je naast een biefstukje ook drinken in plaats van wijn. Hoe vind je hem dat er om die tafel trouwens? Man en vrouw, hè? Lekker. Ja? Ja, heb je. Papa, hingen ze dat in op toeval hoe ik? Drinken ze wel koffie? Drinken ze koffie, Johan? Ja, wel, ja. Oké. Ja, Net zo lekker? ja, alles, hè. Ja. Oké, nou ik wil wel eens even weten hoe het met Joeke is. Want nou, ze ziet er toch hartstikke mooi voor. Dus ik weet het. Joeke, heeft mij nog iets om u te verrassen hier? Want we zitten mooi smart te wachten op die. Nou, wij zijn heel druk om het verkassen en weer UTS zegje klommen ze krijgt. Nou, gelukkig wie dat net close in beeld, want geen rokje hoor, hè. Maar een hele split, hoor. Ja, nou dat was even Shannon dat er via de Ruudje. Ja, graag. Kom op. Ja. Ik zei cameraman, hou hem samen wat. Dat vind ik wel leuk. Nou, hij is nou weer gewoon op mijn gezicht. Nou, Ja, dat is ik dus mooi, mijn hè. outfit. Dus die piloten hebben wel een overal aan. En nu snap ik wel waarom dat is. Dat is toch wel makkelijk om er dan weer uit te klimmen. Ja. Nou ja, hey, hier is nog wat beloofd aan u, hè. Ik bedoel, het is nog wel 4 uur. Dus die man die ondij vergrepen hebben, of dat is toch, er gebeurt iets met man en met die. Dat was een beetje. Maar even uitlezen, hè, wat er gebeurde. Ja, wat gebeurde er? Nou, er binnen hier van allerlei mensen, militairen. En je hebt ik reservisten. Nou, dat binnen een stel de dieken die brekken terug, dan doen zij de zandzakken voor het door. Nou, die oefenen ik van alles. En dan mocht ik een rol inspelen. Nou, dat weer echt te gek, zeg maar. Dit binnen reservisten. Zij springen bij als er grote evenementen of rampen binnen. Binnen de zijns hobbymilitairen. Ik ben operations manager bij TNT Innight. Dat is heel wat anders. Ja, maar dat is ook precies de bedoeling. Ik heb een luchtmachtverleden als dienstplichtig luchtmachtbewaker. En, dit kwam een keer voorbij op een radiospotje. En, kinderen zijn inmiddels wat groter, dus die hebben paarminen nodig. En, ik vond dit wel leuk om te gaan doen en dat doe ik nou sinds een jaar of 5. De reservisten die doen haast een oefening, een demo. Die doen een onhouding en ik doe mij. Nou, maar heel spannend dus, even zien. Zo, daar even terug staan. Denk je een beetje op mijn lak, vriend? Zou je daar even weer plaats willen nemen? Wapen! Wapen! Niet voor mij, echt niet voor mij. Voor u en mijn veiligheid ga ik u boeien. Wilt u daar aan meewerken? Ja. Draait zich maar zomaar feit zitten, maar blijf Oké, staan. ja, ik blijf staan. Je steer ik dan geboeid en mijn maat die stribbelt nog wat sjenlo. Controle! Ja, iets bij mijn vrouw moeten doen! Kom op! Zo! Goeie! Helemaal, man! Ik geloof dat ik nog hou voor. Ah, daar komt het wel aan. Het is nu leuk om een reservist te zijn, want ja, je kan wel elke moment opgeroepen worden. We hebben in Nederland volgens mij bij de burgerbaas genoeg vrije dagen die je daar eens een keer voor in kan zetten. En een ander die doet het in zijn gemeente, bij de vrijwillige brandweer of die wordt voorzitter van een of andere sportclub. En ik doe dit. Eigenlijk een beetje een hobby. Ja, eigenlijk wel. Ja. Een beetje uit de hand gelopen hobby. Ga ik nog ontboeid worden? Ja hoor, Of, komt er maar mevrouw. Ja. Haha. Mag u zich omdraaien mevrouw, ben ik vrij om te gaan en staan waar u wilt. Ja, Joeke, geweldig. Nou, voor de eerste keer een reportage in Neet op Vreed. Dit ging flink nee, dat vond ik leuk. Hartstikke mooi. Ja, leuk hè? Hoe vond je het zelf? En dat geboeid omrin, nou ja, dat viel toch heel gek, hè? Oké, nou, daar wil ik net een voldoen uitdenken hoe boeien en al die dingen die ik kan je even. Dat is het tussen mij. Nou. We beginnen al ja, een moment, want het is voor mij natuurlijk wel heel speciaal. Ik zit hier met de knapste vrouw van Friesland en het mooiste mens mogelijk van Friesland. Hopelijk. Want Marianne de Boer nomineert voor Mooi Mens 2011. Ja,
Vertel eens eventjes. Schrik je dan een hoedje als je dat gebeurt? Want mooi mees, dat is wel wat. niet. Ja, ik ging niet. Nee, vertel Ja, ik eens schrok hoe- me rot, tuurlijk, ja. Want mensen die je net kennen, wat doe je? Nou ja, dat is een initiatief en de Mooi Mensverkiezing. En daar kunnen mensen opgegeven worden die iets bijzonders doen, schijnbaar in de zorg. En ik werk in de zorg, ik ben ondernemer in de zorg. En net als iedere ondernemer ook altijd aan het werk is, ben ik dus ook altijd aan het werk. Alleen dan in de zorg. En dus een heel mooi mees. Ik ga even naar het Schijnbaar. publiek. Want er zitten de mensen die te verzwaren dat je jou hier nou zitten. Jan Winkel, huid van Marloes, zit er naast. Waarom is zo nou zo'n prachtig mooi mees? Nou, het is alleen nog al de initiatieven die ze ontplooid had in Haarlem en in Haas. Dat was gewoon geweldig. Ja, lees eens uit, wat doet ze daar? Nou, ze had de dagbesteding De Blije Vogel en dat was net voldoende. Ze vonden dat ze verhuizen moest naar Haas. En dan hier ze iets van, nou, dan kan uw huis, wat ze daar hier vrijstaand ontwetter, dat maken we een logeerhuis voor mensen die dat echt nodig hebben. Dus dat begon het al mee. En dan denk je van, nou, dan houdt het wel een keer op. Maar nee, het ging verder. In Haas zelf in het centrum, dan moest een winkeltje komen met een naaiatelier. Hek voor ben, met een beperking die wat oren maten had. Waarvan zij zei van, nou, daar moet iets voor komen. Ja, want wat had zij van Marloes die? Waarom is ze zo speciaal voor Marloes? Nou, Marloes, die begeleidt ze heel goed als het correct juist voor de uitzending ook. Dan is ze meer met Marloes bezig om die op haar gemak te stellen dan dat ze met haarzelf bezig is. En zij zit in haar werk ook. Het is net iets dat ze beroepsmatig bezig is. Nee, er zit zo'n stuk leefde in wat zij doet. En dat is, dat kun je net uitlezen. Dus ja, toen ik de nominatie koek Jan, dat moest gewoon. Ik zeg bij MCL een volke waar dat in stier. Ik zeg, nou, dat is het enige wat wij doen kunnen om voor haar weer wat weer om te doen. Want het gaat maar terug met haar. Het is gewoon geweldig. Ja. En Marloes die deelt dat, die mening. Ja, absoluut. Marloes en Marianne, dat twee handen op één buik. Wat wij er net mee kennen, dat kan Marianne dan wel. Ja, want er is zo volle kritiek op de zwaardig en hoe het er gaat. En dan word je nomineerd. Echte liefde. Jouw echte liefde, dat is wel heel speciaal. Voel je dat zelf ook zo? Of is dat gewoon Nou, hoe ik denk je dat je dat ook moet zijn. Als je het wil volhouden in de zorg, dan moet je ook zorgmiep zijn. Het moet in je bloed zitten. Iemand die dat niet heeft, die is binnen 3 maanden zit met een burn-out thuis. Maar je moet mij niet op een kantoor zetten of dat werk laten doen. Nee, of Foppe de Haan. Of met die Foppe de Haan. koffie. Dan word ik gek. Dus zo werkt dat toch. Nee. Ieder zijn vak, toch? Maar echte liefde. Ja. Dat je dat stempel krijgt, dat janken is heel speciaal. Marianne, ja, het is wel verwarrend. Je hebt Marianne, Marianne, knap, mooi, jeetje, Mina. Eerste aflevering, ik heb wel pieper uitzien. Hey, maar dat is het knapste. Dan krijg je dan zo'n kroontje op en dan ben je niet het knapste. Ja. Maar is die ambitie ook om heel mooi te wezen? Ja, ik vind wel heel belangrijk dat het niet gaat om dat je er mooi uitziet, maar dat je eigenlijk ook juist iets kan betekenen voor iemand anders. Het is heel makkelijk om te zeggen. Hè? Ja, het is heel makkelijk om te zeggen, maar je moet het ook echt doen. En ik doe dat op dit moment eigenlijk om een voorbeeld te zijn voor andere meiden, betrekking tot school of doelen stellen. Heel erg druk bezig nu met mijn eigen carrière, maar ik probeer ook andere meiden te inspireren. En ik vind vind ik wel belangrijk en dat doe jij waarschijnlijk ook bij andere mensen. Dat je hun inspireert om ook anderen te helpen. Dus dat vind ik gewoon heel mooi. Hey, en de man hier, is dit nou een mooi mens dat nomineert Wurmat? Voor alles wat hij dient? Een mooi mens. Oh god, ja. Nou. Ik viel al wat leven ertussen, zeg maar. Dan moet het eruit prutsen met hem, man. Ja, nou ja. Kom op, Johan. Is het een mooi mens? Ja, of dan? Ja, het is een mooi mens. Ja? Absoluut. Ja. En waarom? Omdat het een authentiek persoon is. En dat vind ik altijd wel mooi in mensen. Foppe de Haan, one of a kind in gay Friesk. Dus ja, in die zin, ja, absoluut. Nou, dat is mooi dat ze dat doen zeggen. Ja, dat is veel belangrijker. Maar dat is volle bazaler, hè? En dat gaat ook een band die het volle moeilijker had. Nou ja, dat is ja. Nou, mooi. Geweldig. Dat is toch... Wanneer jaren we dat eigenlijk? Ja, ik vind die nou wel een mooi meisje, maar wanneer jaren we het? 8 november. Ik wil, want nu gaan we ervoor natuurlijk. Voor alle deelnemers en voor de andere begeleiders. Want ik kan alles wel leuk bedenken, maar als ik mijn mensen niet om me heen heb, dan heb ik niks natuurlijk. Nou. Maar de mensen kunnen gaan stemmen.
Ja. via Mooi Mensverkiezing 2011. Nou, even googlen. En dan graag even stemmen natuurlijk op mij. En dan 8 november dan zijn er televisieopnames in Hilversum. Anita Witsier presenteert Ja, mijn collega, dat. hè? Dat Ja, moet ik nog jongen. zeggen. Nee? Ja, Zo, wees er jongens. alles van nou. Dan wees er alles van. Ja, ik Hoe ken dat haar, is. ik ken haar zo goed. Ik ben je ook verschrikkelijk dankbaar dat ik nu even mag oefenen. Oké. Hey, ik ga even naar de barista tafel, want die mag ik nog even bedanken. Oh. Friso, daar is heerlijke koffie maken. Dankjewel. Merci. En prachtige hartjes en alles. Dat van mij, dat zal nog wel even dreig worden, maar het kinken. Ik ben meer van het drinken. Dat voest er zelf van trouwens. Ja, Ik bedoel, fantastisch. Hesma in Savatjoen en de eerste uitzending. Ja, was Marianne, wat voest er trouwens van? Kom er ook even bij. Ja, ik vond het heel leuk, gezellig. Ja. Eerste aflevering heel goed gedaan. Ook, Ja? ja. Ja, in het begin begon het een beetje lastig, hè, maar ja, dat is even een oefening, Dat is denk ik. altijd even oefenen, ja. Maar het ging super. echt tof. Ja, Ja. was vaker komen. Volgende week weer kijken. Ja? Weer kijken. Kom ja, dan- of kom, gezellig. Ja. Lijkt me leuk. Als dan Miss Universe of... Dat is al geweest. Constek. Ja. Oh, dat is al best. Daar hierin. Ben ik Miss Universe van Friesland, dat is ook goed. Ja, nou ja. Mooie mensen in ieder geval hier in de studio. En dat is weer heel belangrijk. Bedankt ik voor je verhaal. Jongens, dit wie niet op vreed. Tak een week ik moet even oefenen. Hebben we een hele speciale gast. En ik geloof dat die beweging die vertelt een heel stuk meest voor wat hoe de gast van Tak een week. Dit wie dus niet ontnij wieke vreed. Ja, bedankt hè. Hey, bedankt hè.